Haltema. Van de Brel, Hans de Vries, onze husky specialist. En wat hebben die ook een mooi stukje fietsweg gedaan. Die inmiddels hebben we ook van fietsweg. Dus de fietsweg is in Blijham. We gaan maar u vandaag op de datum zijn van de eerste ronde van de fietsweg. Mochten wij de tijd klaar zijn, dan doet u daar een mooi heen. En anders dan kunt u de uitslagen natuurlijk volgen via de nodige media. En ook Ned Molman, die is weer paraat van de stad en de tijd. Nee, dat is de man aan Brouwveen. Brouwveen, waar we binnenkort natuurlijk met de VVD van de gast zullen zijn. En gaan we allemaal op Hemelvaartsdag. Jan Molman zei al, we gaan het baantje er wel even mee. We gaan het een mooi spektakel van maken. Nou, we komen hier uit de stadwachter. En Alpha die hier in de stad. Die daar een mooi plekje weten zien te horen. Die tweede baas is maar zo te zien hoor. Die de baas. Daar gaat de man die de zaak te pakken heeft. Die 125 meter weet dat was. Daarachter is het Robert Hamga. En in de baas is het Johnny Halva. Hamga, Polman, Hamga. Vanavond ik ook nog niet gekomen. Oh, wat is nou bij? Wat dan is het? Wat is het? Wat is het? En dan is het Hamza, hoor je niet al. Polman, aan de leiding. Polman op het heen, wat is het? Ik heb er nog gehad, dat is wel weer van Hamza.